Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het ministerie van Justitie heeft gisteren laten weten dat mensen die illegaal op Curaçao zijn niet hoeven te rekenen op gratie. Gisteren werd er een persbericht verstuurd waarin werd benadrukt dat er tijdens de coronacrisis niets verandert op dat gebied. Ook is er volgens de overheid geen gratieperiode op komst. In de nacht van dinsdag op woensdag werden 43 Venezolaanse ongedocumenteerden aangehouden die illegaal met een boot Curaçao probeerden te bereiken. Zodra het mogelijk is, zullen zij worden gedeporteerd, aldus het ministerie. Politievakbond NAPB heeft een nieuwe voorzitter. Gisteren werden er verkiezingen gehouden en die zijn gewonnen door Thaise Isidora Loanju. En daarmee heeft de bond voor het eerst in haar 50-jarig bestaan een vrouwelijke voorzitter. Isidora Loanju zei van tevoren te gaan strijden voor meer veiligheid op het werk, meer communicatie tussen de leden en meer openheid van de vakbond. Volgens epidemioloog Izzy Gerstenbloed werken de maatregelen die Curaçao tot nu toe heeft ingezet om ervoor te zorgen dat de verspreiding van het coronavirus binnen de perken blijft. Er is daadwerkelijk dagelijks sprake van een stijging, maar die stijging is niet enorm, aldus Gerstenbloed, en daarom blijft Curaçao voortgaan op de ingezette weg. Op Aruba zijn gisteren 141 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd. Niet eerder was er sprake van zo'n hoge stijging op één dag. Het gaat allemaal om lokale besmettingen. In totaal zijn er nu 1364 actieve besmettingen op Aruba. Er liggen 38 patiënten met een coronabesmetting in het ziekenhuis, waarvan 11 op de intensive care. De overheid van Sint-Eustatius heeft gisteren bekendgemaakt dat er vanaf vanavond een avondklok geldt op het eiland. Deze geldt van 6:30 's avonds tot 6 uur 's ochtends. Op die manier wil men de verdere verspreiding van het coronavirus voorkomen. Deze week werden 4 nieuwe gevallen geregistreerd. In totaal zijn er 7 actieve besmettingen op het eiland. Naast de invoering van de avondklok zijn er meer maatregelen genomen op Sint-Eustatius. Zo mogen supermarkten niet meer dan 10 personen tegelijk binnenlaten en mag maar 1 persoon per huishouden boodschappen doen. Sociale bijeenkomsten zijn afgelast. De familie van de 61-jarige Lionel Martina vraagt de Curaçaose bevolking om hulp. Martina werd afgelopen maandag aan de Caminda Hensley Meulens ter hoogte van Il Sitio aangereden door een auto. Hij werd zwaar gewond en liggend in een plas bloed achtergelaten. Van de auto ontbreekt elk spoor. De familie vraagt iedereen die iets heeft gezien om dat door te geven aan de politie. En ook mensen in de buurt die buiten camera's hebben hangen, wordt gevraagd om die na te kijken om te zien of er meer duidelijkheid kan worden gegeven over wie dit ongeluk heeft veroorzaakt. Nederlandse parlementariërs hebben gisteren gesproken met staatssecretaris Knops over het beleid ten opzichte van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Knops benadrukte dat een nieuwe lening hand in hand moet gaan met hervorming op de eilanden. Hij kreeg steun van de parlementariërs in Nederland die vinden dat alleen als er goed toezicht is op de besteding van het geld Nederland nieuwe leningen mag geven. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.